Maar en dan heb je ook de aarde. Ja, nu pak ik. Ja? En hier heb je de sleutels. Ja, dan heb je als 3 uur. Nou, wij gaan vandaag trainen met de teams van Sjoelberg Philis. Wij doen mee aan de Alpe d'Huez. En wat wij vandaag gaan doen zijn een aantal rondjes kamerig met elkaar. Dat staat op het ochtendprogramma. Daarna gaan we lekker een hapje eten. En volgens mij gaan we daarna nog naar de Drielandenpunt fietsen. Of een stuk van de Amstel Gold route doen. En we gaan dus op 7 juni fietsen we de Alpe d'Huez met 4 teams. En dat doen we om zoveel mogelijk sponsorgeld op te halen voor de KWF kankerbestrijding. Nou, ik dat denk ik. Nee, dat is niet goed. Het gaat om deze. Wat? Tel nog op, 1 seconde. Jij hebt echt veel over voor je sport, hè? Ja, het is natuurlijk meer dan het fietsen alleen. Zoals je kan zien, ik ben niet echt een super sportman. Als succesvol bedrijf als Sjoelberg Philis word je natuurlijk ook toch geconfronteerd met deze toch nare ziekte. En ja, dan zet je er toch even extra in. Ga je lekker trainen, ga je lekker sporten. En op die manier toch ook een steentje bijdragen aan de maatschappij. En zorgen dat er binnen 10 jaar het een chronische ziekte is. En niet langer meer, toch wat we wel ook ervaren, toch een dodelijke ziekte. Kennen we nog uit idee? Gewoon zeg maar, het is leuk natuurlijk om samen te komen. En we proberen 1 keer per maand te vergaderen. Om te kijken hoe gaan we nou uiteindelijk voor Alpe d'Huez sponsoren binnenhalen. Wanneer gaan we samen trainen. En dat is ook een stukje van de lol, zeg maar, vooraf dingen bespreken. Ja, maar dan kan je dus nog redelijk vlak naar Epe toe. En dan vanaf Epe naar Kamerig. Veel harder gaan we niet. Ja, kijk, dat gaat helemaal. Ja, je nog niet. Links, tegen.